Well, es ist nu al november. Wir haben hier noch nicht Schnee. Das ist von der 15. Aber Norden von Winnipeg, da haben sie al een Schnee. En nächste Week soll de Schnee hier ook komen. Eens je reden van 8 Uhr. Aber immerhin, diese Week wel wie, oder von der morgen will ich ein bisschen Rezept machen. Das nennt sich Summa Worsch. Sommer ist eben, aber wir wollen da weer een Summa Worsch maken. Met de sausage, Summer Sausage. Dat heeft de Jalapeños maakt. Ook kjeese. Ik heb die gleichen dort, wie sie das wahrscheinlich machen. Das ist ein bisschen frühst. Die können am Freitag Sinn holen und von einer Hundsbruden merken und de Winter Sommerwurst kochen. So, wir wollen nu proben Sommerwurst zu merken am Hof. So, wir haben sehen, was das ist. Ich will wissen, was das gemerkt hat, oder wir eins das merken. So, nu wollen wir näher gehen und anfangen anzurieren. Das Fleisch, das man nu eingeriert, und dann lassen wir das über nachstehen, steckt 20, 24 Stunden. Das lassen küren. Dat Salz en alles dat je arbeid deed, dat het fijn wordt gekuurd zijn, curado. En dan wou dat in de casings in de dorm nemen en dan worstjes maken. So. Oké, we gaan eens even wat dat deed. Daar wil je weten wat we hier alles te brokken. Hier hebben we 2 kilo gemoldet Schweinfleisch. 2 kilos ground pork. Hier hebben we 1 kilo gemoldet rindfleisch. 1 kilo ground up beef. Hier hebben we kjeese, Monterey Jack Jalapeno kjeese. Monterey Jack cheese with jalapenos. En wij die niet gaan, je wouldn't gaan anderen brokken, maar dat is voor het recipe verlangt. Hier hebben we 5 jalapenos, 4 jalapenos. Wanneer je tot veel is, dan door 2 uitnemen, maar dat is voor het recipe verlangt. Hier hebben we water, cold water, dat we een halve koffel, half a cup cold water. En hier hebben we zout. Dit waar we brokken om dat zout met aanpakelen. Kuren. We worden 5 eetlepel zout brokken. Ik heb dat met graf, ja, maar dat is voor het recipe verlangt. 4 tablespoons of coarse kosher salt for curing. 5 eetlepel zout voor dat te brokken. Waar je niet zo'n zout hebben, dan kan je ook zout buiten brokken, maar fijn is het, waar je een beetje groven zout brokken dat toe. Dat is zo'n zout wat je brokken om ruikworst uiteren. Hier hebben we chesnikpulver. Brokken we 5 theelepel chesnikpulver, 4 teaspoons garlic powder, 5 theelepel seppelpulver, 4 teaspoons onion powder. Hier hebben we grove peper, 2 theelepel grove peper, 2 teaspoons coarse black pepper. Hier hebben we rode peper. Daar hebben we 1 theelepel rode peper brokken. 1 teaspoons cayenne pepper. En hier hebben we wat we namen flessen dit ruik. Smoke, liquid smoke, dan daar wordt niet rekenen. Dat is de flessen dit, dat is van mesquite, mesquite flavor, liquid smoke. Daar brokken we 1 theelepel zo'n ruik, 1 teaspoon liquid smoke. Nu waar het alle right mee, dan wil ik weten wat het uit hier. Oké, hier heb ik het alle opgeschreven wat je doet te brokken. Ik had 5 eetlepel zout gebrokt. Ik geloof wiederhans met 3,5. Dat wenig te zout, maar goed saltig nog. Here's all the ingredients. I use 4 tablespoons of salt. I think next time I'm going to use 3.5 tablespoons. It was not too salty, but salty enough. Next of all, once the jalapenos right maken, alle 2 snijden en uitnemen. We're going to prepare all our jalapenos. En wow, dat zo dicht alle uitnemen, en je dat de baan, maar we worden er aan uitnemen. En hier, wat ik doe, dat recept verlangt dat niet, maar ik word iets nog alle bebranden, zwart branden. Ik denk dat we dat heeft dan veel beter de smaak. The recipe doesn't call for it, but I'm gonna roast them first. Alright, nu was de alle een fijne bietjes afsnijden. Ik doe er niet moeilijk afschalen, dat met dat zwarte, dat bebranden, dat alle afloten. Ik let het heeft dan zeer fijne de smaak. Hier hebben we dan ons kjeese, een Monterey Jack kjeese. Wow, den fijn even en ik zei, waar je zo'n kjeise had, die kan ook andere kjeise brokken. But that's what that recipe verlangen uit. You can use other cheese if you prefer. Okay, dat is nu right om de Sommerwurst vlees uit hier. We're gonna mix it all together now. Well, we rein alles nemen. En dan wel we dat alle door mankeren. Een naar het andere. En dan willen we dat zeer dicht snijden. We willen dan van ongeveer een stuk 5 of 6 minuten
durchkneden, but it is mit fein rakelig worden that it all fein durchgeriert is. We're gonna knead it for about 5-6 minutes, so it's all mixed very nicely. Nu kijk hem al. Nu is het al een beetje durchgekneed, nu is het een beetje rakelig. So now it's been kneaded and a little stretchy, and that's good enough. And nu wat we doen is, we dat aanpakken en we dat in lucht nemen en im e-shop nemen, we dat in the fridge nemen for 20-24 stunden. We gotta let it sit in the fridge now for 20-24 hours. Correct sted we dat nu doen. En we dat correct start plus im e-shop zaten en dan next dag we dat met wieder kloren. Ja, nu staat het eruit. En weet je wat, mij valt op wie we nog eenmaal 3 peperschoten maken. I added 3 more jalapeños, met alles dat hebben we nu 7 stuk. Wow, dat nog eenmaal schwind te laat maken kneden. Ik laat er wat schijns maken. En check mal hier, dat we hebben dat uitgekneed, nu meer voor Summa Worsch. Hebben we dat al aan worst stappen bij, en nu wel we van worst te stappen. Hadden stappen al jaren niet gebruikt. En dat schoof ding halfweer goed, dat wordt fijn zijn waar 2 mensen hadden. Would be nice to have 2 people for the sausage maker, but it works. Dat schooft. En dan maar plus geduld brokken en dan, ik maak alles met kleine worstjes, dus dan kan je nog op een barbecue. I make little smoky size, so you can barbecue them. Kijk hem hier, hou die alle gemaakt. Doe hij dan een paar klaps over je houden, waar we ook zo stoot maken. En hier doen we dan baken. We waren hier 3 stuk baken. 300 graden voor 1 stunde. En als aan daaruit, dan kan je nu hier koud eten met, you bake them for 1 hour at 300 degrees Fahrenheit. And then you can eat them as cold cuts. En kan je met 3 keuken eten naar ergens voor. Een kolletje snijden en s'morgens maak je nog omelets, je brood. Schmeckt ergens wat schijn. En we hebben die dan, wat ik van Bern wiesen, 160, 65 graden. En dan zijn die eruit. 300 graden Fahrenheit. Voor 1 stunde, dat ik de baken, dat ik ze boven hem 7 op. Dat man een beetje aflaten, dan kan het in de ploot naar laten. So. En hier willen we nog wat op 4 barbecuen. We're gonna barbecue a few of them yet too. Dat jij dan ook, dan even afvrieren, you can freeze them raw, and then later on you barbecue them. Ja, dan jij de best opnemen wanneer die gaan even vriezen. En dan jij de buiten op koel baken, of barbecue, schoft ook. En weet je wat, ik deed hier nog wat baken, op 300 graden. En doordat ik onion water aan de ploot, en die worstjes had ik boven hem zeef, ik dacht dat would vielleicht niet constant uitdrehen. So I baked them with water in the bottom of the pan so they wouldn't dry out as much. Zit dat niet smaak? Wauw, nu worden die loon afteilen en zijn die ruit om eten. En weet je wat, voor zo'n mensen wat niet een worststappen hebben, dan maak je bloß klaps, dan doe je dat zo staat. If you don't have a sausage maker, you can always make patties, freeze them, and barbecue them later on or bake them. Dat schafft zeer fijn ook bloß afvrieren en baken. Ja, kijk hem al. Dat schmeckt ook zeer schijn. Nou daar, je wordt boven dan met worstjes maken. Ja, wunderschön. Okay, hier kann ich sagen, was wir von der gemerkt haben. Hier haben wir unsere Summa Worsch. Diese Wurst, die haben wir barbecued. We barbecued these two. Und diese haben wir auch gebarbecued. Das sind ein bisschen Klops. Und hier haben wir, diese haben wir an der Bak gebackt. 300 Grad für 1 Stunde. Die können wir kalt eten. Die sind ganz gut, die sind alle gut. Met 3 kuchen oder wat immer je wil. In deze keer met eetschakken, met schmoonvat oder schobelen. Wat immer je wil. Dit wordt het zit wat we vandaag gemerkt hebben. Summa Worsch. Dat heeft kjeese en jalapeños erbij. This is what they call summer sausage. These we barbecued. And also these, if you don't have a sausage maker, you can make patties and freeze them and always barbecue them. And these, they were baked in the oven, 300 degrees Fahrenheit for 1 hour. And you can eat them as cold cuts with crackers or whatever. So, dit wordt het dan nu zet. Ik hoop je interesseert dat. Ik heb van jou niet tijd om dat voor jullie alle smaken. Maar ik geloof je voor het interesseren. Dat smaakt zeer schijn.
Okay, dann auf Wiedersehen. Hier haben wir von dir Frühstück, ein Omelette dabei. Auf Wiedersehen und mocht Gott und alle segnen.